Hier in die cursus wat die organisatie Blanke School was, daar was ons baie kinders voorjaren geweest. Nou die mensen het altijd zo voor die kwartaal of voor het jaar, dat contract hulle die wasgoed van die cursus. Die beddengoed. Hier was ook nog geweest wat hulle gesê het, ook die Nadipna, die toe die jaar, die contract had van die wasgoed. Nou, hulle toe gaan toe moet die mensen wat Anti-Sophia en ik weet nog niet wie is allemaal, maar in elk geval vertellen nou die story. Zoals ik kom vertellen, die loopt was toen een koopfontein. Hier aan de andere kant zei je op je park, was een plek waar de koopfontein, dat was nou vreemd plekken geweest van die boeren. En loopt was daar. Daar had ook boer gebleven, was gezegd Dirk Achenbach. En hij daar gebleven. Daar heeft die mensen nog van je verteld van die grootslang wat daar in die fontein is. Waar daar blijft. Daar begon het op zitten plek wat ze zei Blauwkrans. Daar blij daar kom ik ook fontein toe. Daar hebben die mensen gezegd, baie aande, daar op je gras. Daar het baie aande zijn lucht gezien. Hoor daar op die. Hulle sê maar hij zit zijn lucht neer. En dan ben je in die lucht zo ver ze lucht af. Dan loop je nog vat om weer. Toen zei die boeren die dag. Voor ook die net, nou jullie moet nou, jullie ze badens vol water gooien. Van jullie is niet namiddag water in. Die jongens zijn net zo boontoe geroepen van, hoe kan dat een beetje fontein loopt de ouders, maar ze water, hij wordt nooit opdrogen. Maar hulle gooide daar maar, hulle se wasbadens vol water in emmers, dat er nou nog een namiddag ook was. En namiddag, toen lag daar een klein beetje water onder een die fontein. Dus die fontein zo te zetten, ook zonder water. En zo werd maandag aan geweest. Die aan toen roept jouw boer, toen zei hij moet hier komen kijken. Toen staan daar langs de fontein een man met zwart broek, zwart baadje en een witte baan. Zwart kop, netjes gegaan. Toen staat hij, die grootslang daar, wat daar staat. Daar had baie mensen het maar daar gezien. Dat is maar zo'n ding wat hij zei, wat om verschillend, hoe ik nou zeggen, om vertoon. Hier had die kinders nou, hier een van die huizen kinders had nou, toen werd ik nog bij de beurs. Ik kom hier vanavond weer op en ik zei mij, ik die man komt kijken wat hier ligt. Hier, bij die fontein, daar onder een peperboom. En ik doe gewoon, maar stuur me nou niet aan die kinders niet. Toen lag daar een man. Een groot vluchtsman, met valkleren aan wat zijn bloempijpen vastgemaakt en het valhaar wat hij, zoals die kinderen bij ponytail steertje, ze moesten zijn haren achter ponytail vastgemaakt. En hier in Soesenteen is niet zo mens, hij was nog nooit zo mens geweest. Dat is toen, hij van hier bij die fontein, hij is hier eigenlijk. Hij is hier. Ons het hem nog niet allemaal gezien. Maar hier had dan nog kinders verschillende stories verteld. Wat hij laat die brief van tijd gekregen. Zo groot lang. Hij is daar.